Hier dochter het prima, maar deze bregers waren het voor de nederige argwage. Want dat er het net docht, kan er net onmeerd worden. Juster streemde de kelder onder de bregen vol met wetter. En liet daar nou krekt een heel soort elektronica zitten. Gevolg? Geen voertonwal op Ameland voor de passagiers van Wagenborg van de Moon. En dat vernemen de ondernemers op het eiland gelijk. Wij kregen onze spullen allemaal te laat aangeleverd. Dus moest je, doe ik nevenkeepje om klanten? Nou ja, de eerste uren wel, ja. Ja, dat is natuurlijk jammer. Je bent ook natuurlijk erop ingesteld dat het personeel komt ook om de tijd dat de vracht aankomt. Dus ja, die moesten allemaal afbellen. Die moesten allemaal een uurtje later beginnen. Dus ja, dat zijn allemaal dingen, dat is wel heel vervelend. Dan denk ik bij mezelf, de beste keer dat het hoog water is, dan staat alles vol water. Ook een beetje vreemd, maar ja. De frustratie is echt groot bij rederij Wagenborg. Zowel bij passagiers als het personeel. Is het niet de geul, dan is het de brug. En is het niet de brug, dan is het de geul. Maar ja, dit soort problemen, dat is natuurlijk wel even gigantisch als zo'n kelder vol met water staat. En die brug is nou één keer onze Achilleshiel. Als daar wat mee gebeurt, dan zijn we geschochten. Transportbureau Ridder en de Vries vindt het tijd voor actie. Er komt een skeerclaim bij de verantwoordelijke. Rijkswaterstaat. Het gaat ook niet zozeer om de schadeclaim, als wel het oorgeven van een signaal van jongens, hier moet wat gebeuren. Want het gebeurt nou te vaak dat we dus problemen hebben met de brug. Zoals nou vanmorgen, ja, dat heeft heel veel impact op het hele bedrijf. Ja, de auto's moeten hier weg naar het vasteland en ze moeten weer terug. En combinatieritten binnen niet meer mogelijk. Dus ja, de hele planning gaat onderuit. Rijkswaterstaat liet weten dat de storing in de bregen kwam door de storm. En dat ze geen zicht had op een onderliggende oorzaak.